Ik ben Wilde Brouwer. Ik heb zelf een liedje gemaakt, Lentebloem. En ik ben in het dagelijks leven uitvoerder bij in de groenvoorziening. Daarnaast ben ik een zingende discjockey. Zo, dus helemaal in de muziek. Ja, helemaal in de muziek. En ik hoop dat heel Nederland de muziek ingaat. Nu met RTW Oranje sowieso. Ik heb hem ingevuld. En ik kom bij jullie langs, dus jullie gaan hem ook invullen. Dat we doorgroeien naar 50.000 leden voor 1 april. We halen de 100.000, denk ik wel. Want als ik zie wat hier vanmiddag gebeurt, is het gewoon super. Het is zo belangrijk. Ik hoor kleine kinderen nu zelfs het liedje van André Hazes, de Vlieger, nog zingen. Ook de oudere mensen zingen, maar ze vragen het. Iedereen zingt op straat Nederlandstalig. Ik zou heel Nederland willen horen zingen. Mijn liedje, een liedje van een andere artiest, wie zijn lied ook. Als het maar lekker verstaanbaar is en lekker vrolijk op de Nederlandse wegen, zeg maar, en de fietspaden. Ik ben bezig met nog 3 nieuwe nummers. Ik heb ze wel al geschreven, ze moeten nog op album gezet worden. En daar zijn we mee bezig om die op te gaan nemen. Mijn clipje zit nu op de stream, maar binnenkort zult u hem zien op RTW Oranje.